Wat zwemmen tussen haaien, daar kan geen haan naar kraaien. Of klimmen op een rots. Wie doet nu zoiets zots? Hij wou winnen, ja, dat snap ik. En dit was slechts een grapje. Wie wordt er hier baas? In Wouters. Ah, het is begonnen, zeg. Onze show. Versus Waas. Kom aan, mannen. Tot hier toe gaat het. Kom on, kom on, kom on. Vallen, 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 vallen. Ja, ja, ja! Woehoe! Hallo iedereen, welkom in de grote domino-show van het team Koen Wouters. Ik ben Bert en ik was ook bij Team Wouters tijdens The Voice. Ik had kippen voor u. Echt. En de Waas ook volgens mij, maar dat gaat hem nooit willen toegeven. Ja, kom on, kom on, kom on, kom on. Zonder te vallen, zonder te vallen. Eerst moet de gele. En dan pas de En groene. dan pas de groene, die moet nu gaan. Kom on. Yes! Go, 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 go. En de... Ja, de piramide ook. Nu komt zelfs een kruising, die is nog nooit gelukt. Die nu erover moet gaan. Ja. Ja, hij gaat, hij gaat, hij gaat. Ja! Woehoe! En dan... Kom on, vallen, vallen, vallen. Yes, vallen, yes, vallen. yes. Ja, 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 hij gaat, hij gaat. Pascal, hij gaat. Fuck maar een school. Echt school. Come on, come on, come on, come on, now touch with me. Ga je niet stilvallen, kom aan. Nee. Ah, hij is gevallen, stop. Da-da-da-da.